Ja, kunnen jullie nog een beetje lachen om jullie vader thuis? Hoe zit het met de humor? Hij lacht denk ik vooral het hardst om zijn eigen grapjes. En wij lachen dan af en toe mee. Nee, maar ik kan u verzekeren dat het bij ons thuis vooral heel, heel humorvol aan toe gaat. En dat we enorm om elkaar kunnen lachen. Ik denk ook omdat mijn ouders die hebben natuurlijk hartstikke druk. Maar tussenwerk door vinden we altijd nog wel momentjes door de dag heen om gewoon te lachen met elkaar. Wat ik persoonlijk altijd heel erg leuk vind. Zeg maar, gewoon bij mijn thuis opgegroeid. Oh, sorry. Ja, want nee, we kennen jullie vader als iemand die wel van een grapje houdt links en rechts. Maar wie is nu daadwerkelijk de leukste thuis? Daar gaan geen uitspraken over worden gemaakt. Want dat gaat ruzie opleveren. We staan hier nog even een tijdje. Nou ja, dat levert misschien leuke tv op. Waarom is humor dan zo belangrijk? Nou, lachen is toch goed voor een mens. Ja, een dag niet gelachen, een dag niet geleefd. En dat ging fout. En ik denk dat dat ook heel erg belangrijk is in de familie zelf. Wij houden ook van lachen met elkaar. Ja. Nou, juist, maar het is juist als je ons leven is heel serieus. Als je dan niet samen kan lachen, ja, dan is dat een uitlaatklep. Dat is een bliksemafleider. En ik vind het heerlijk ook. En gelukkig accepteren de dochters en de vrouw de stomme grappen van mij. Dus dat is mooi. Ja. Maar het is ook wel een serieuze gesprek. Ja. We zijn heel open en gelukkig. Daarin ben ik heel trots op onze relatie met onze dochters. Want ze vertellen ons heel veel. En we kunnen heel goed en eerlijk over van alles praten. Ja.